Wauw zeg, nu had ik iets moois. Ja, ik zie hem daar nog lopen. Over het zand. Het is echt een juweel. Een langgerekt juweel. Hij is groen. Hij heeft gele stippen. Met een zwarte lijn eromheen. Over zijn hele rug loopt een rode streep. Hij heeft een stekel op zijn achterlijf. En hij eet gewoon verdord gras. Het is een rups. Zo'n zomerrups, een gigantische rups, een prachtig gekleurde rups. En het schijnt ook nog eens een heel zeldzame rups te zijn. De rups van de wolfsmelkpijlstaart. Nou, dat is een nachtvlinder. En die rups is al groot, maar de wolfsmelkpijlstaart, zodra die uit zijn kokon is gekropen, is ook echt een grote nachtvlinder. Een nachtvlinder van 5,5 tot 7 centimeter groot. Nou, dat vind ik echt groot. Hij vliegt alleen in de schemering, dus je zult hem niet zomaar zien vliegen. Maar af en toe kom je hem dus hier in de duinen tegen. Nou, op de website van de Vlinderstichting las ik dus dat hij heel zeldzaam is, die wolfsmelkpijlstaart. Maar dat hij in een paar gebieden weer voorkomt, waaronder in de duinen. Nou, dat blijkt. Het is echt een magistraal mooi dier. Het is maar goed dat de koekoeken weg zijn, want die houden wel van grote rupsen. Daar voeden ze zich vooral mee. En ik hoop dat hier niet al te veel andere vogels of dieren voorkomen die het op zo'n rups heeft voorzien. Waanzinnig mooi. Dit was een onverwachte ontmoeting van een onverwacht mooi beest.